Goedendag, welkom vanuit de studio van de Academie voor de Rechtspraktijk. U kijkt naar een uitzending volledig verzorgd door Capra Advocaten. Capra Advocaten, voornamelijk actief in het publieke domein. Dan moet u denken aan de overheid, onderwijs, cultuur, zorg en dan daar alle subgebieden weer onder. Wij gaan nu praten over een van die gebieden en dat is het gebied overheid. En dat doen we met drie mensen en ik wilde eigenlijk van links naar rechts gaan voorstellen. Links van mij zit Marion Colijn. Is dat inderdaad jouw enige specialiteit binnen Capra Advocaten? Nou, als ik gewoon in mijn dagelijkse werkzaamheden heb ik ook wel te maken met de gebieden onderwijs en zorg. Daar doe ik ook wel dingen voor. Maar ik ben vooral ook actief in het gebied van overheid binnen onze praktijkgroep overheid. En daar proberen we alle ontwikkelingen die daarvoor van belang zijn ook in de gaten te houden. En, bezig te zijn. Dat geldt ongetwijfeld voor jou ook. Jan Blanke zit helemaal rechts. Zeker. Zelfde werkopdracht. Hetzelfde, dat is vrij breed. Van oudsher, maar dan hebben we het over 1928. Toen is het allemaal begonnen bij Capra. Niet voor mezelf, maar het kantoor. Dus ik ben iets jonger inderdaad, dus dank. Het is begonnen met werkzaamheden met name op het terrein van het arbeids- en ambtenarenrecht. Dus veel zaken op dat terrein. Dus de arbeidsverhoudingen bij de overheid is een belangrijke core business voor ons. Maar daaromheen doen we veel meer in het publieke domein. Dus voor zorg en voor onderwijs en voor de overheid in zijn algemeenheid, semi-overheid. En dat gaat ook over zaken als waar we het nu over hebben, namelijk samenwerkingsverbanden die er zijn tussen allerlei overheden in het land. We hebben het zo over de gemeenschappelijke regeling, maar op dat terrein, dus bestuurlijke samenwerking, is veel discussie. Daar hebben we veel mee te maken in allerlei hoedanigheden. Als adviseur, maar soms ook procedures, waarbij het gaat over geschillen tussen overheden onderling, die soms worden uitgevochten via de rechter. Het gaat over gemeentelijke herindelingen of het voorkomen van gemeentelijke herindelingen. Dus bestuurlijke samenwerking is een belangrijk terrein. En daaromheen nog heel veel andere zaken binnen het publieke domein waar we mee te maken hebben. Waarmee jullie te maken hebben, ja. Die bestuurlijke samenwerking, daar gaan we het straks aan de hand van een aantal stellingen over hebben. Daarom ook nog een speciale gast in het midden. Marcel van Bijnen, directeur van de gemeenschappelijke regeling Drechtsteden onder Rotterdam. Toch, zo'n beetje? Ja, zeker. Grof gezegd. Net onder Rotterdam. Ligt het daar. Wat ik al zei is, we gaan dat doen aan een aantal stellingen die jullie hebben meegenomen. Ik wil ze eigenlijk kijken hoe ver we komen, maar laten we in ieder geval beginnen met de eerste. Ik lees hem voor. Door de samenwerking in een gemeenschappelijke regeling komt de gemeenteraad op te grote afstand te staan van het beleidsveld, waardoor die als raadslid wel verantwoordelijk blijft. En de democratische legitimatie is daarmee onvoldoende. Ik wil eigenlijk aan jullie vragen om kort even te duiden. Waarom deze stelling? Wat maakt dat jullie dit stellen? Het is niet per definitie mijn eigen stelling, maar de stelling die je vaak tegenkomt in de praktijk. Dus als het gaat om gemeenschappelijke regelingen. Er is veel discussie tussen overheden, met name gemeenten, over vormen van samenwerking. Allerlei vormen. En de meest voor de hand liggende vorm is dan een gemeenschappelijke regeling. Zoals de wetgever die ook gewild heeft, zeg maar. Dat is een mogelijkheid die al lang bestaat voor gemeenten om samen te werken binnen een bepaalde constructie. Waarbij er dus een aparte rechtspersoon ontstaat met een eigen dagelijks bestuur en algemeen bestuur. Kritiek die je vaak tegenkomt in de praktijk is dat gezegd wordt van ja, als dat eenmaal zover is, dus een gemeenschappelijke regeling is in het leven geroepen, waarbij een aantal overheden daarin participeren en daar vertegenwoordigd zijn, er komt wat spanning te staan op de democratische controle, op wat er gebeurt binnen een gemeenschappelijke regeling. Dus een stelling uit de praktijk is wel dat men wel eens roept dat er te weinig democratische controle is vanuit de raden, de gemeenteraad die participeren in zo'n gemeenschappelijke regeling, omdat er op afstand zaken gebeuren binnen gemeenschappelijke regeling. Ja, want Marion, het is voor een raadslid al ingewikkeld genoeg om precies in de gaten te houden wat er gewoon in de eigen gemeente allemaal besloten wordt en wordt voorgesteld, laat staan dat op een grotere afstand, voor extra laag haast. Ja. We zien dat ook inderdaad, dat met name de kleinere gemeenten, daar is het vaak moeilijk voor, maar dat zijn ook juist de gemeenten die vaak behoefte hebben aan die samenwerking. Ja. En juist in die gemeenten zijn de raadsleden dan, die hebben al heel veel waar ze zich mee bezig moeten houden, juist omdat het een kleine gemeente is. En dan wordt het lastig om binnen die setting ook nog eens de vinger aan de pols te houden bij de gemeenschappelijke regeling. Ja. Hoe garanderen jullie dat? Dat democratische gehalte en de controle
bij Drecht Steden? Nou, wij zijn wel een speciaal geval daarin. Omdat wij ook de democratische controle ook echt bij de raad hebben gelegd. Wij hebben dus ook een regionale raad, die het hoogste orgaan van onze gemeenschappelijke regeling is. Een gekozen raad? Nee, dat is geen gekozen raad. Het werkt zo dat als je een fractie bent in een gemeenteraad, en wij hebben 6 gemeenteraden die samen de Drechtsteden vormen. Als je daar dus een fractie bent, heb je ook een positie in de Drechtraad. Dat is een van jouw raadsleden, krijgt daar zitting in. En je neemt in je rugzakje het aantal stemmen mee dat lokaal op jou is uitgebracht. Dus als jij met 3 stemmen in de lokale raad van Dordrecht zit bijvoorbeeld, ja, dan heb je 3 stemmen ook in die gemeenschappelijke. We vertalen hem eigenlijk in aantal stemmen dat letterlijk op jouw partij is uitgebracht. Hoezo? Dus als dat 500 zijn, dan neem je die 500 mee. Okay. Zit je in een grotere gemeente en zijn het er 5000, dan telt dat dus 10 keer zo zwaar als die 500 stemmen. Dus iets wordt aangenomen met 16.427 stemmen. Bijvoorbeeld. Daarmee hebben wij dat democratische gat, hebben wij niet. Nee, maar als ik even terugga naar de stelling, dan zou je zelfs kunnen afvragen of dat in gemeenschappelijke regelingen, of dat ook raadsleden die grip ook echt kwijt zijn. Nee, want als je goed kijkt naar wat een raad zou kunnen doen en zou moeten doen, dan begint dat gewoon met de kaders te stellen. De kaderstellende rol is heel belangrijk. Het beleid daarvoor, daar kan het college. Die kan daar eigenlijk uitvoering aan geven. En die kan de keus maken of dat binnen een eigen ambtelijk apparaat gebeurt, of dat dat in een samenwerking gebeurt, een gemeenschappelijke regeling bijvoorbeeld. Waar het om draait is dat het college daartoe ook bevoegd is om dat ook te doen. Dus in feite gaat het tussen raad en college, zou je kunnen zeggen. Je zou als raad, zou je gewoon je collegelid en je voltallige college zou je eigenlijk gewoon continu moeten bevragen op hoe het daar gaat. Nou, en dat verandert niet, naar mijn stellige overtuiging, of dat nu op afstand zit of dat het wat dichterbij zit. De relatie zit tussen raad en college en collegelid. Zitten hier nog haken en ogen aan? Als je nou, dit nu hoort? Denk ik niet. Het is vooral een feitelijk probleem, denk ik, dat raadsleden ervoor moeten zorgen dat ze goed op de hoogte zijn van wat er gebeurt binnen gemeenschappelijke regeling. En niet pas geïnteresseerd worden als er iets misgaat. En dat is wel de praktijk. Dat is de praktijk, inderdaad. Ja. We hebben dat ook een aantal keren meegemaakt. Hè. Maar je ziet op dit moment, bij ons is wel die raad dus het hoogste orgaan. En als er dus in de organisatie vraagtekens zijn over hoe dat het loopt, hoe dat het gaat, kan een raadslid dus ook continu doorgaan. En een van de dagelijks bestuursleden, dat is vaak een wethouder bij ons, ook gewoon blijven bevragen. Ja, maar ik vind dat het niet goed genoeg gaat. En legt u eens uit waarom dat soort besluiten ook zijn genomen. Nou, dan is het okay. En dan heb je dat gat dus niet. Is het, wat je wel in de praktijk vaak ziet, is dat als je andere gemeenschappelijke regelingen pakt, dan zie je bijvoorbeeld onze dienst gezondheid en jeugd. Daar zitten 17 wethouders zitten in dat bestuur. En die vormen het algemeen bestuur. Ja, dan wordt het wel ingewikkeld. Als één gemeente iets anders wil dan die andere 16, ja, dan komt toch vaak de wethouder terug. Ik heb het geprobeerd, maar ja, de andere 16, die willen niet. Nou, dan krijg je dat gevoel van geen grip hebben. Dat is wel de consequentie van samenwerken, naar mijn idee. Maar het geeft wel een onbevredigend gevoel. Wat is een ideaal, als het aan jou zou liggen? Hoe zou het op een ideale manier geregeld kunnen zijn? Nou, ik denk dat je dat niet zo per definitie kan zeggen van dit model is per definitie het meest ideale. Want het hangt altijd van de situatie af. Het hangt af van onder andere ook wat je gaat regelen. Dat kan van alles zijn. Het kan zijn dat het bijvoorbeeld gaat om een sociale dienst die je met meerdere gemeenten samen bijvoorbeeld doet. Maar het kan ook iets heel anders zijn wat je in bestuurlijke samenwerkingsvorm wilt schieten. Als het bijvoorbeeld gaat over welzijnswerk. We kijken naar de 3 decentralisaties die naar ons toe zijn gekomen van het Rijk af naar de gemeente. Het hangt ook van datgene af wat er geregeld moet worden, wat het meest passend is en waar de meeste behoefte aan sturing zit. Ik heb wel situaties meegemaakt waarin je juist aangeeft van nou, zoek het in een privaatrechtelijke vorm. En probeer de sturing via de subsidieverdeling te laten lopen. Dan
dat je op een ander moment zegt, nee, je doet het toch verstandig aan om echt als via een gemeenschappelijke regeling te doen. Ja. Goed, ik wil eigenlijk naar de tweede stelling gaan. Ik lees hem ook weer voor. Op het moment dat decentrale overheden met elkaar gaan samenwerken in bestuursrechtelijke of privaatrechtelijke zin, komt de gemeenteraad op te grote afstand te staan van het beleidsveld waarvoor hij wel verantwoordelijk blijft. De democratische legitimatie is onvoldoende. Eigenlijk eenzelfde conclusie, maar op een ander deelterrein. Ja, het verschil zit hem hier dus tussen. We hebben het over een gemeenschappelijke regeling. Dat is in een wet verankerde vorm. En de tweede stelling gaat meer over alle willekeurige vormen van samenwerking die je kunt zoeken. Dat kan zelfs alleen maar gaan om een soort samenwerkingsovereenkomst die verder geen enkele. Wel een juridische basis in de zin van een overeenkomst, maar geen andere. Het is niet een privaatrechtelijke rechtsvorm of iets dergelijks heeft. Daar zit even het verschil tussen de twee stellingen in. Maar heeft dus een gevaar? Dat kan zeker. Want denk maar even aan. Stel je zegt van we vinden het verstandig om hier apart een stichting bijvoorbeeld of een coöperatie voor op te richten. Hoe ga je dan in zo'n privaatrechtelijke rechtsvorm nog de invloed van een gemeenteraad vormgeven? En daar moet je wel heel goed over nadenken voordat je daar. En Jan, wat zijn dan de gevolgen juridisch daarvan, van die onduidelijkheid? Ja, je kunt regelen hoe je invulling geeft aan zo'n samenwerkingsconstructie. Het kan natuurlijk ook een overheids-NV of een BV zijn. Die wordt opgericht door een aantal partijen waarin dus meerdere gemeenten participeren. En dan is iedere keer weer de vraag van hoe regel je dan precies de sturing daarbinnen? Dus, en ook de democratische controle die er wel moet zijn vanuit de gemeenteraad. Want uiteindelijk is wat men natuurlijk kan doen, is de wethouder die ambtshalve participeert in het bestuur, daar het vertrouwen in opzeggen en die naar huis sturen als het misgaat. Maar het gaat even om het voortraject. Welke sturingsmiddelen hebben raden in zo'n overheids-NV of BV of een andere vorm van samenwerking? En het is een kwestie aan de voordeur om dat goed te regelen, Dus hoe de bevoegdheden liggen. En welke invloed raden hebben op het dagelijks bestuur. Hoe kijk jij er tegenaan, Marcel? Het begint volgens mij met waarom kies je ook voor om het samen te doen? En waarom kies je voor een bepaalde vorm? Als je dus ook al kiest voor een stichting of je kiest ook voor overheids-BV of NV. Dan betekent het, wat mij betreft, per definitie dat je ook taken ook op afstand zet. Omdat je ook een bepaalde gedrevenheid nodig hebt en opereren in de markt nodig hebt. Om je taak het beste te kunnen vervullen. Dat moet je wel altijd voor ogen houden als raad. En ik zie in raden zie ik dus ook twee bewegingen. De ene is, ik heb geen grip. En de andere kant geldt volgens mij ook. Je kunt pas grip hebben op het moment dat je ook hebt als individuele raad hebt nagedacht over wat er in zo'n samenwerkingsvorm, wat het totale belang is. Dus bijvoorbeeld op regionaal niveau. Ik kijk even naar onze sociale dienst. 6 gemeenten hebben dat gedelegeerd aan onze regio, aan onze organisatie. En zij vormen ook samen met elkaar, niet individueel, maar met elkaar vormen zij het bestuur daarvoor. Wat we nu zien is dat na verloop van tijd dat zij met elkaar hebben nagedacht van niet wat is het beste voor Zwijndrecht of wat is het beste voor Dordrecht, maar wat is het beste voor die totale regio. En daar vandaan ook bereid zijn om terug te gaan naar hun eigen raad. En dan heb je volgens mij de oplossing te pakken. Ik zie in veel gemeenschappelijke regelingen dat dat niet gebeurt. Dat raden dus ook niet eigenlijk zelf nadenken over het belang van die totale regio. En soms is het dan zo dat jouw gemeente net even niet aan de beurt is om bijvoorbeeld dat mooie bedrijventerrein te krijgen. Want het is beter om dat te ontwikkelen bij de buurman. Maar het moet wel weer uitgelegd worden aan de eigen achterban. Dat het niet in het dorp aankomt, maar in stad B. Ja, en dan heb je dus ook nodig dat je dat dus ook durft. Dat je dat dus ook kunt met elkaar. En dat eigenlijk je durft uit te leggen dat je op het ene iets wint en op het andere iets verliest. Maar wel met elkaar er totaal beter van wordt. Als je alles op één gaat doen, dan kom je er nooit uit. Dan kom je er nooit uit. Het blijft een kwestie van vertrouwen en geven en nemen in dit soort situaties. Welke samenwerking dan ook. Gunnen is heel belangrijk. Derde stelling. Het treffen van een gemeenschappelijke regeling is zo geschied, zo gedaan. Maar je weet nooit wat het kost. Een bestuurder betrok ooit de volgende stelling. Een gemeenschappelijke regeling is net een huwelijk. Het is zo geregeld, maar je weet ook nooit wat het uiteindelijk allemaal gaat kosten. Dat is een mooie vergelijking. Maar dat klinkt als een geldverslindend project.
Ja, goed, die uitspraak dat is misschien van moeilijk ook wel. Het is een burgemeester die het ooit een keer gezegd heeft, weet ik. Op zich is dat wel een punt. De gemeenschappelijke regeling kan veel geld kosten. Dus in ieder geval is wel een punt van kritiek vanuit raden soms. Van, ja, er wordt een apparaat opgetuigd. De gemeenschappelijke regeling is ook een zware bestuursvorm met een DB en AB. Allerlei faciliteiten. Dus in beginsel kan het een dure oplossing zijn voor samenwerking. Maar ook daar geldt ook wel dat je zaken gewoon goed moet regelen aan het begin van het traject. En ook wat betreft budgettering invloed moet hebben als raden. En dan moet ook verantwoording ook worden afgelegd vanuit de gemeenschappelijke regeling. Als je het goed regelt en het wordt goed uitgevoerd, is niets aan de hand. Dus, maar we komen in de praktijk wel discussies tegen. En soms ook geschillen over uittreding uit gemeenschappelijke regelingen. Als een enorme discussie ontstaat tussen partijen, waarbij op een gegeven moment er een padstelling ontstaan is van ja, we gaan met elkaar door of niet, dan kan het gebeuren dat men uit de gemeenschappelijke regeling treedt en dat er een geschil ontstaat tussen partijen over zeg maar de bruidsschat die betaald moet worden in het kader van die uittreding. Dat zijn heel veel mogelijkheden. Nou, het is fijn als dat dan van tevoren al bedacht is dat die mogelijkheid zich voor kan doen, zodat er geregeld is op welke wijze dan wie dan welke kosten draagt van die uittreding. Dus een huwelijk onder hoe zeg je dat? Onder huwelijkse voorwaarden. Ja. Precies. Ja. Maar dat is dus natuurlijk jullie advies om dan op die manier... Ja, daarom is het ook altijd fijn als je aan het begin van zo'n traject al betrokken bent bij advisering. Omdat je dan een hele hoop problemen die zich voor kunnen doen in een later stadium kunt voorkomen. Doordat... Is dat helemaal zo geregeld bij jullie bij de rechtssteden? Nee, en dat is ook best ingewikkeld om dat ook goed met elkaar aan de voorkant te bespreken. Want wij hebben... ook partijen gehad die bij ons zijn uitgetreden. Dus een deel van ons servicecentrum bijvoorbeeld. Daar bedienden wij vroeger, hadden wij meer eigenaren dan nu. Wat je ziet is dat als je het gaat kijken naar de letter van de wet en je kijkt ook naar wat uittreding zeg maar, zou moeten kosten, dan kom je op enorme bedragen kom je vaak uit. Dus minimaal twee, vaak twee, tussen de 2 en 5 jaar van exploitatie kom je heel vaak uit. Terwijl als je naar de praktijk kijkt, dan vind ik dat je er als verschillende eigenaren alles aan moet kunnen doen om de maatschappelijke kosten zo laag mogelijk daarvan te laten zijn. Voorbeeld, als ik bereid ben om mensen over te nemen van een andere gemeenschappelijke regeling, dan betekent dat al ontzettend veel in salarislasten voor een aantal jaren en is het risico voor die andere partijen al vele malen minder. En dan kom je volgens mij echt op een heel laag bedrag uit. Ja, de praktijk laat zien dat niet iedereen daar altijd van gediend is om tot zo'n discussie te komen. Hè, van hoe verlagen we de kosten? Nee, daar zie je toch vaak dat emotie ook meespeelt. Je laat ons in de steek, dus je moet ook de hoofdprijs betalen. Nou, ik vind dat daar dus wel echt paal en perk aan gesteld moet gaan worden. Hebben jullie te maken met emotie vaak? Dat er, behalve de feitelijke redenen waarom er iets... Bij alle zaken die wij doen spelen emoties. Dus zelfs bij dit soort zaken, waarbij het toch gaat om, zou je zeggen, redelijk nuchtere afwegingen tussen bepaalde belangen. Ja, dat is ook op politiek niveau speelt uiteraard emoties. Dat krijg je toch ook mee te maken. Je ziet natuurlijk altijd bij dit soort dingen dat er heel veel personeel bij betrokken is. En ja, die zijn altijd in een bepaalde manier, zit daar emotie aan. Dus dat, daar krijgen we alles van mee. Ja, even, als ik kijk naar de stelling ook, hè, dan... vind ik ook dat aan de voorkant kan een raad kan ook heel veel doen aan kaderstelling. En ik zie dat op dit moment niet of nauwelijks gebeuren. Dus bij de start van een gemeenschappelijke regeling of tussentijds wordt er teruggegrepen op de kaders die in het begin zijn gesteld. En als je daar dus heel streng in bent als raad en je denkt na, waarom willen wij samenwerken en wat willen wij uit die samenwerking hebben en hoe wil ik dat dan terugzien bij de gemeenschappelijke regeling, dan geef je dat op dat moment mee aan je wethouder die in die gemeenschappelijke regeling in bestuur gaat zitten. En ik vind dat veel raden dat gewoon niet of nauwelijks doen. En dan op een gegeven moment beginnen van nou, ik heb wat weinig grip. Ja, dan denk ik ook dat je even met z'n allen naar elkaar moet kijken. College kan daar ook bij helpen, organisatie kan daarbij helpen om die voorzet ook daarvoor te geven. Ja, dan wordt het wel eenvoudiger. Ja, want dan hou je gewoon aan het kader van gemeente X. En als de wethouder zich daar niet aan houdt, of de gemeenschappelijke regeling niet, nou, dan weet je de weg die je ook te bewandelen hebt met elkaar. Die raad moet wel goed aan de voorkant geïnformeerd worden over waarom het belangrijk is en waarom ze moeten opletten. Eens. Er is zoveel al, en dan denk je, ach, die gemeenschappelijke regeling,
eerst maar eens bezig hier met in het eigen... Ja, nou, maar ze hebben ook een controlerende taak. Hè? Ja. Dus, maar die rol moet je eigenlijk als raad spelen naar je wethouder, die in die gemeenschappelijke regeling zit. Ja. Nou, en dat gesprek moet je ook wel kunnen voeren, naar mijn idee, aan de hand van de kaders die je aan de voorkant met elkaar hebt afgesproken. Nou, je zegt eigenlijk daarmee van die controlerende taak, die begint niet met nu controleren, lijkt alsof het altijd achteraf is. Ja. Maar je bedoelt eigenlijk te zeggen van je moet aan de voorkant beginnen met kaders stellen, want op die manier kun je zelf die controle in de hand houden. Veel strakker dan naar mijn idee op dit moment gebeurt. En wat jullie werken weer makkelijker. Ja, als het goed is worden wij dan steeds meer overbodig. Je ziet eigenlijk ook heel veel gemeenschappelijke regelingen. Een gemiddelde gemeente in Nederland heeft ongeveer 24 samenwerkingsverbanden. Bij ons is dat door die constellatie in die dertsteden rondom Dordrecht veel minder. Bij ons hebben we er gemiddeld 6. Maar gemiddeld in Nederland zijn het er 24. Nou, dat is best ingewikkeld. Hè, om op allemaal te schaken en op allemaal dat in de gaten te houden. Ja. Nog één stelling. Bestuurlijke en ambtelijke integriteit verdienen bij bestuurlijke samenwerkingsvormen extra aandacht. Waarom is er extra aandacht voor integriteit nodig als je gaat samenwerken? Het is wel een kwestie van belangen die er spelen. Dus als partijen met elkaar samenwerken, dan hoe meer belangen er in het spel komen, hoe meer ook van belang wordt wat er gebeurt binnen het bestuur van zo'n gemeenschappelijke regeling. Dus Marcel weet dat als algemeen directeur en secretaris van een grote gemeenschappelijke regeling, maar ook mensen in het bestuur van de gemeenschappelijke regeling hebben vanzelf te maken met nog meer belangen die er spelen dan alleen maar binnen hun eigen gemeente. Dat betekent ook dat men rekening moet houden met de schijn van belangenverstrengelingen. Dat is iets wat binnen bestuur, ambtenarij van groot belang is. Ik bedoel, er worden regelmatig ambtenaren ontslagen vanwege het ontstaan van de schijn van belangenverstrengeling. En ook politiek is dat voor bestuurders van belang. Dus dat men zich bewust is van de diverse belangen die er spelen en er ook gewoon open mee omgaat. Dus in zoverre, wij hebben vaak te maken met integriteitsschendingen op ambtelijk niveau, maar daarnaast ook op bestuurlijk niveau, waarbij mensen zich onvoldoende ervan bewust zijn dat ze rekening moeten houden met de uitstraling die ze hebben vanwege allerlei belangen die er zijn. Soms voorkomen de goede trouw in een situatie terechtkomen waarin er getwijfeld wordt aan mogelijke belangenverstrengeling. Want Marion, er zijn het dus niet mensen die eigenlijk te kwader trouw integriteit hebben geschonden, maar uit een soort onbeholpenheid. Die zijn er soms ook, helaas. Maar, nee, maar waar we het nu over hebben, dat is juist als je inderdaad meerdere gemeenten in zo'n regeling hebt zitten, die allemaal ook hun eigen belangen hebben, en daarin wordt geopereerd, dan kan het... Hoe meer belangen, zoals Jan al zei, hoe meer belangen er zijn, hoe makkelijker die ook met elkaar verstrengeld kunnen raken. En daar moet je dan ook als samenwerkingsvorm of als bestuur van de samenwerkingsvorm wel oog voor hebben. Want het begint, als het om integriteit gaat, ook met bewustwording van de mensen die binnen zo'n samenwerkingsvorm aan het werk zijn. En daar gaat het vaak al, dat is vaak al iets wat een beetje, op de agenda onderaan staat, en we hebben ook nog integriteit waar we het over moeten hebben eens in de zoveel tijd. Terwijl dat iets echt een onderwerp is wat continu levend gehouden moet worden. Het is ook namelijk iets wat steeds in beweging is. Wat wij nu als integer gedrag ervaren, of wat wij nu als norm hebben, dat is over 15 jaar weer anders. En als je daar in die tussenliggende periode dan weinig of geen aandacht aan besteedt, loop je het risico dat de mensen die dan binnen zo'n organisatie werkzaam zijn, onvoldoende begrip hebben van wat er, hoe zij voor de buitenwacht functioneren. Want dat is dan toch waar je in zit, de glazen kooi, waar een burger naar kijkt. Van... En waar ook rechters extra kritisch misschien op zitten op dat soort zaken, om echt goed recht te spreken. Ja. Integriteit en bestuur, dat is ook een hele moeilijke term. Eigenlijk verwacht de burger gewoon dat iedere bestuurder integer is, punt. En onduidelijkheid over de definitie van integriteit wordt al haast niet geaccepteerd. Is dat ook jouw ervaring of niet? Ja, het is wel mooi om misschien nog te kijken ook naar de nuance van wat we onder integriteit verstaan. Want om te zeggen, er is meer aandacht nodig voor integriteit of je moet meer integer handelen, dat bestaat voor mij niet. Of je nou bij één gemeente zit of bij een samenwerksverband, je kunt niet 90% bij de een integer bestaan. Nee, en 100% bij de ander, dat is hem volgens mij niet. Waar het volgens mij wel om gaat, en daar ga ik helemaal mee met beide
ja, wat ik wou bij de Capra mensen zeggen, mag hè, ja. Is dat je in een gemeenschappelijke regeling je veel bewuster moet zijn van die belangen. En dat als de politiek meedoet, dat het ook heel vaak wordt uitvergroot in belangen tegenstellingen, in plaats van dat het om overeenkomsten gaat. En je bewustzijn dat je in zo'n spel, hè, want zo wordt het vaak gezien, ook een pion bent. Ja, dat is wel echt iets dat je constant aan de orde moet hebben. En waar je dus ook met elkaar over moet praten. Nou, en wij doen dat bijvoorbeeld ook door te kijken van, ja, zijn de normen en waarden die wij met elkaar hanteren, zit daar nog ook een ontwikkeling in? Hè, wat bij ons 10 jaar geleden, bij de start van de gemeenschappelijke regeling, als normaal werd gevonden, daar zie je dus een ontwikkeling in naar 10 jaar verder. En een van de voorbeelden daarvan is ook nou, het gunnen van opdrachten zie je heel vaak. Hè. Ja, wat is daar normaal in? In het begin hebben 6 gemeenten aan ons eigenlijk de opdracht meegegeven, gun zoveel mogelijk aan mijn gemeente. Aan aannemers in mijn gemeente, aan bedrijven in mijn gemeente. Ja, is dat integer? Ik weet het niet. Volgens mij moet je een integer proces hebben, dat je tot de beste afweging komt. Dit is de opdracht en we gaan kijken wie dat ook het beste kan doen. Ja, en wat wij zien is dat dat in de loop der tijd wel veranderd is in, ja, zorg eigenlijk dat je het bedrijfsleven van die dertsteden totaal goed op het netvlies hebt. En waar het dan terechtkomt, dat is al een andere geworden. Ja, en waarbij wij in het begin werden ook wel worden aangekeken, bijna als niet integer, op het moment dat je niet bij een bedrijf uit gemeente X terechtkwam. Nou, dat is wel doorontwikkeld, gelukkig. Ja. Maar je moet wel constant aan de orde hebben met je bestuur, met je collega's. Nou, volgens mij is dat eigenlijk het belangrijkste. Maak het bespreekbaar. Goed, nou, we hebben stilgestaan in deze uitzending, verzorgd door Capra Advocaten, bij alle haken en ogen die bestaan bij de overheid. Naar aanleiding van een aantal stellingen. Een aantal zaken is wel een stuk duidelijker geworden. Bedankt ook voor jouw uitleg daarbij. Nou ja, over 10 jaar weer een volgende uitzending om te kijken waar we dan ook weer staan naar aanleiding van deze stellingen. Bedankt in ieder geval voor de aanwezigheid. En u bedankt voor het kijken.